De gemeenteraadsverkiezing zit erop. Het is no tijd voor het maken van coalities en plannen. Burgemeester van Heerenveen, Tjeerd van der Swan, hoopt dat de politiek in zijn gemeente maar de inwoners in hoe lis giet hoe de plannen. Dus dat net nou alles al dichttimmeren wordt. Nou ja, je ziet dat heel veel mensen zich toch ook niet betrokken voelen bij de politiek. En op deze manier kun je, en dat kan in een gemeente eigenlijk ook heel erg mooi, kun je toch laten zien dat iedereen daar ook bij betrokken kan worden en dat men dat ook graag wil. We moeten het buiten het gemeentehuis zien te regelen met de mensen en niet met allerlei nota's in het gemeentehuis. Ik ben 4 jaar begonnen in de Riet toen we het financieel heel lastig in Heerenveen. En dat jouwt en ik weinig ruimte voor nijbeleid. En dat is nou wel heel oors. Er komt meer ruimte. Dus dat wordt ik heel spannend en heel leuk. Een hele leuke uitdaging. En daar zal ik meer vanuit de inwoners zelf meer vragen wegkomen om te investeren, om dingen aan te pakken. Omdat die ruimte er weer is. Dus dat wordt denk ik een hele leuke dynamiek.